Na de 100 pioniers die eerder al een website my.nl kregen, is de URL nog voor elke nieuw beschikbaar. En daar zien een soort mensen graag voor in de riegen. Ruud Hoitinga had een winkel in het centrum van Ljouwert en is de eerste die een website my.nl te pakken krijgt. We hebben nog geen website met onze winkel en het leek mij op deze manier een leuke kans om daar wat mee te gaan doen. En als een van de eersten in Friesland onze winkel daarmee te gaan profileren. En die gedachten gaan meer Friese ondernemers. Bedrijven willen hem onderskieren met de Friese identiteit. Het is wel onderskerend en ik had tenminste een ziekje op domeinnaam uit Friesland. Dan willen wij daarbij wijzen. Dus vandaar dat we u zo melden op FRL. Ik denk dat het een hele grote psychologische waarde heeft. Dat FRL staat voor Friesland en sommige bedrijven staan voor Friesland. Althans, dat willen ze uitstralen. En ik denk dat dat vooral de meerwaarde is. Maar zo'n tweede extensie, Njonken.nl, is dat net betierzend. Het is volgens net verwarrend, want het merkt heel erg, ik in de rest van Europa vooral, dat mensen er nogal gesteld op binnen om los van een land bij een regio te hebben. Nou ja, wij hebben dus eigen provincie Friesland en daar is de Catalanen die grutsk binnen op hun stukje Spanje en daar is de Basken, ik nog. Ja, wij hebben Friesland en ik ben er grutsk op. Nevens de initiatiefnemer gaan net al in de bedrijven wat om .frl. Het is ook een manier om de lokale economie te stimuleren. Alles globaliseert, alles gaat naar platformen. Dus als je schoenen bestelt ga je naar Zalando, als je boeken bestelt naar Bol. Maar het geld gaat allemaal uit Friesland. En de lokale mensen, lokale winkels, daarvoor is het moeilijk om een lokaal platform te maken. Nou, daar willen we ook aan mee gaan helpen. En ik hoop dat we dan een stuk meer van de bestellingen binnen Friesland kunnen houden dan dat allemaal naar buiten Friesland gaat.